Toen hij stuurde van, oké, stuur nu een topless foto. Geef me 20 minuten. Dan klop ik aan je deur. En dan gaan we seks hebben en dan hebben we een relatie. Dan moet je echt niet helemaal goed zijn in je bovenkamer volgens mij. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Ik ben iemand die zich uitspreekt voor gelijkwaardigheid en vrijheid voor elsenien. Dit doe ik bij Gelijks via Instagram. Maar dit had de ondacht lutsen van een persoon die me lastig voelt, beledigt en chanteert. Bitch, where are you, bitch? Trust me, I will make your life disgusting. This is just the beginning. I will destroy you, bitch. Bitch, answer. Bitch, where are you? Bitch, slet. Nou, wat hij doet is dat hij via Instagram een nep-account ommaakt met foto's van mij en mijn namen. Dus hij doet zich voor als mij. En daarmee valt hij mijn familie lastig en vrienden van mij lastig. En hij vraagt om topless foto's. En als ik dat net stuur, dan geeft hij weer mijn vrienden en familie lastig voor hem. Nou, ik kan hem echt net negeren, want hij zei het elke keer als hij net antwoordt, dan ga ik die vrienden en familie weer lastig voor in. En dat doet hij dan ook. En als er rapporteerd wordt en het account wordt verwijderd, dan maakt hij gewoon weer een nee om. Dat iemand zo heftig reageert op iemand die zich gewoon uitspreekt, eigenlijk maakt het me nog meer strijdbaar. En aan de andere kant benauwt het me, absoluut, omdat hij mijn adres weet, hij weet mijn telefoonnummer, hij zegt dat hij in de buurt woont, je weet niet wat wel en wat niet waar is. Ik weet wel dat hij mijn telefoonnummer heeft. En dat voelt als dat gewoon, het gaat nu echt al langer dan een maand door, dag en nacht. En dat, daar word ik gewoon helemaal paranoia van. Want dan ik voel me gewoon een beetje gegijzeld in mijn eigen huis. Dat idee. Dus. En je weet niet wie het is. En hij zegt dat hij me kent. En dan. Daar word ik dus paranoia van. Dat als ik dan naar de supermarkt loop. Of naar de benzinepomp. Of wat dan ook. Dan. Iedereen die voorbij loopt. Dan denk ik, dit kan hem zijn. Ik weet eigenlijk niet zo goed wat ik moet doen. Welkom bij de politie. 15 augustus heb ik een aangifte gedaan. En ik vroeg me af hoe het ervoor staat. Ik heb even contact gehad met een collega die de zaak in behandeling heeft. Zij is nog druk bezig om alle stukken die u aangeleverd hebben om het om te zetten in het systeem. Want wij hebben dat in WeTransfer gedaan. De zaak is in ieder geval in behandeling. Toen hij stuurde van, oké, stuur nu een topless foto. Geef me 20 minuten. Dan klop ik aan je deur. En dan gaan we seks hebben en dan hebben we een relatie. Dan moet je echt niet helemaal goed zijn in je bovenkamer volgens mij. Dus dat vond ik eng. En dat voelt heel erg onmachtig, want je ligt daar en je weet je kan niks doen. De politie zegt ja, bel maar als hij aanklopt of al in je huis staat. Ja, nou, mooi op tijd. Oké, ik ga een brief krijgen van de politie. En nou, daar zit in dat ze hem net kunnen behandelen. Elke dag komen bij de politie veel nieuwe zaken binnen. Deze kunnen wij niet allemaal aanpakken. De politie kan uw zaak nu niet in behandeling nemen. Dus. De politie en Instagram doen helemaal niks. Dus ik ben helemaal vast in deze kutsituatie. Maar er zijn vast meer mensen die dit echt mij meidje. Heb je enig idee wat ik dwang ken? Is er iemand die me helpen kan? Laat het dan alsjeblieft weten in de comments.